Welkom dames en heren, Leeuw Boogschutter Sagittarius Ophiuchus Boogschutter mensen. Deze week begint van 26 april tot 4 mei. En ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positieve alignment of energy. We gaan even samen kijken wat gebeurt in deze week. Deze week is zoals als jullie was geblind by some sort of a foul play. Dat gebeurt rond jou is zoiets als je bent geblind van wat gebeurt. Nummer 10 is hier in deze week voor jullie. Jullie dragen de energy of number 10 in deze week. Some sort of informatie komt uit. En door de informatie dat is boven water gekomen, ik zie moeilijkheid voor sommige van jullie. Sommige van jullie dat hebben je moeder dat is een waterman, weeskal of tweeling, a hand is here, some sort of a news. Sommige van jullie misschien, this is je vrouw, je partner, some sort of a hand is here, news come out, news over some sort of a oneerlijke spelletje, where sommige van jullie, als je bent getrouwd met een waterman, weeskal of tweeling vrouw, deze vrouw en zijn man have some sort of a probleem. Okay, dus is een week waar je recognize dat heel veel van jullie hebben some sort of a connection met een waterman, weeskal of tweeling vrouw. Een eind komt en jullie zijn zo blij. Nou mensen recognize wat was aan de hand. Some sort of a beslissing door de rechter of some sort of a beslissing door iemand in authority wordt gedaan omdat ze recognize dat een waterman, weeskal of tweeling vrouw, het komt op als een visvrouw en een kreefvrouw heeft iets gedaan. Mensen is nou van op de hoogte en de rechter gaat echter de zware op deze mensen brengen. Oké? Dus vanaf daar. Some sort of an emotional situatie. Sommige van jullie hadden geholpen, some sort of offer voor u en uw familie. Maar ik zie dat sommige van jullie, u en je familie moet heel veel geld even gaan uitbetalen aan een couple. Oké? Voor iets wat jullie hebben gedaan tegen een couple. Deze mensen zijn niet getrouwd, deze mensen zijn gewoon een couple. Dus jullie, veel mensen moeten een familie even gaan betalen heel veel geld voor wat u heeft gedaan tegen deze couple of een family. Het is een situatie waar sommige van jullie, je zus of je broer, some sort of a problem, issue dat sommige van jullie hebben met je zus en je broer. En ik zie het heeft mee te maken met heel veel geld, financieel problemen voor een couple. Misschien is je zus of je broer en hun partner is in some sort of a zwaar financieel probleem. Geheim is nou out over een kreefvrouw. Als je bent getrouwd met een kreefvrouw of je kent een kreefvrouw of kreefvrouw is je moeder. Some sort of a geheim is now out over een kreefvrouw. Eind komt op voor deze vrouw omdat mensen is nou van op de hoogte. Houdt deze vrouw samen met een groep van vrienden have creëer some sort of a problem in order to krijgen geld voor some sort of a new start. Mensen now recognize the deceptiveness van deze vrouw en sommige van jullie wordt succesvol overkomt deze vrouw en the deceptive play dat deze vrouw heeft creëerd. The deceptiveness komt tot een eindteken at family. A family heeft gekregen heel veel tekenwerken en tekenspelen en het is nou tot een eind gekomen. Heel veel van jullie recognize dat een kreef is degene dat hebben heel veel geld genomen om de volste benodigdheid en deze kreef wordt gepakt van de daden wat ze hebben gedaan. A bank financial institution, some sort of a good news come from a bank financial institution and that is best wel positive, financial stabiel, come in voor sommige van jullie. Informatie is nou boven water over een leeuw.
vrouw en zijn familie. En wat een leervrouw en zijn familie heeft gedaan. En ik zie some sort of a resolution dat een leervrouw wil gaan creëren om some sort of a balance met de family te brengen. Okay? En sommige van jullie met je vrienden, je recognize dat je vriend of je vriendinnetje die het call creëert some sort of a issue voor jullie. En probeer jullie in de steek te laten. Maar ze is de eigen trap of de gat dat je vrienden had geboren voor jullie. Ze is nou allemaal daarin gevallen. En ik zie dat mensen komen achter dat een groep van jullie vriendinnetjes have creëerd some sort of a situatie in order to acquire geld. En mensen is nou van op de hoogte de onfair en de oneerlijk spelletje. Sommige van jullie zakenmensen moeten heel veel geld even gaan terugbetalen. Een eind komt en een beslissing is nou gemaakt. En de beslissing is nou gemaakt door mensen van ogen op, omdat mensen ogen op recognizen wat een crave person heeft gedaan. En deze crave person, een eind komt voor deze crave person. Ik zie dat sommige van jullie vinden het goed dat je recognize wat deze crave person heeft gecreëerd. Samen met een groep van vrienden om jullie even te betrappen. En deze crave person hebben echt in de gaat dat deze crave person heeft gegrondig geboren voor jullie. Die is zelf nou daarin gevallen. Sommige van jullie een waterman, weeskal of tweeling man komt keihard op een koppel. En ik zie dat waarom is dat een crave? Dus de director of een onderzoek dat was geplaatst over een koppel komt tot een eind. En voor sommige van jullie recognize het is tijd voor mij om deze issue en deze situatie achter mij te verlaten en een nieuwe start in mijn leven te beginnen. Emotionele situatie dat sommige van jullie had met een waterman, weeskal of tweeling is nou over. En je gaat vooruit kijken in het leven van wekens doordat mensen recognize that there was some sort of a oneerlijk spelletje that was creëerd. Dus de geheim is nou uit en heel veel van jullie is zoiets als ja, het is wat het is. En waterman, weeskal of tweeling vrouw wordt gepakt en een eind komt voor deze persoon. Dan we see some sort of emotional situatie en jullie laat het en gaat vooruit in het leven. Some sort of a deceptive spelletje dat was aan de gang komt to an end. Een eind is hier en een beslissing wordt gemaakt. A family nou probeer genezing voor zijn familielid in te brengen naar some sort of a probleem that was creëerd. A bank financial institution recognize some sort of a horrible deceptive spelletje of a crave person en zijn vrienden en vriendinnen. Heel veel van jullie overkomen some sort of a problem met een weeskal en laat het even achter jou. Heel veel van jullie moeten heel veel geld gaan terugbetalen. Mensen is nou van op de hoogte wat was aan de hand. Dus het is een week waar jullie dat was blinden over the issues that was around you, blinden door vrienden. Nou, je bent van op de hoogte en je ziet precies wat deze mensen hebben gedaan en hoe vrienden hebben gecreëerd heel veel problemen en issues in je wereld. Dus, dames en heren, moeilijkheid komt op waar sommige van jullie moeten heel veel geld gaan terugbetalen. En jullie hebben het moeilijk om deze geld echt terug te geven. Het is best wel een moeilijke situatie. Some sort of a news come out. Misschien informatie dat sommige van jullie
willen weten. Maar some soort van oneerlijk spelletje is nou tot een eind gekomen. Heel veel van jullie is blij dat eindelijk de onzeverige spelletje dat was gecreëerd door vrienden is nou over. Sommige van jullie hadden krijgproblemen met geld tussen u en je vrienden. It is so it says die is op zoek naar some sort of a financial help van jullie. Dat soort of a situatie dat komt op. Informatie komt uit waar mensen komen op aan een koppel of en een koppel moet heel veel geld gaan terugbetalen vanwege dat deze koppel samen met vrienden van deze koppel heeft gecollaboreerd om geld te krijgen op een foute manier. Dus, wat een week. Niet vergeten om te thumbs up. Ik hoor wel volgende.